Hé, ga jij weer naar buiten? Nee, een stuk vlinder is het. Ja. Zie je dat? Ja, krijg je op je plekje. Ga maar naar je plekje. We gaan dit weer naar binnen. Ga maar naar je plekje. Heb je de doos lopen Ga gemaakt? maar naar je plekje. Kom maar, maak het eruit. Ga maar naar je plekje. Ga maar naar je plekje. Oké, haal het er zelf maar uit. Goed zo. Dan pak het maar. Ja, vlinder. Ja, joh. Of meisje. Goed zo. Doe met de poot. We moeten wel wat doen, zeg je. Nou, kom maar. Zeg alleen wat. Hé, ik doe. Ik weet niet zoveel ik er neer gewoon. Wel genoeg. Een klein beugel, zeg maar. Krijg je thuis niks te eten? Krijg je thuis niks te eten? Hé. Hé? Krijg je thuis niks te eten?